Hey iedereen, vandaag neem ik jullie mee naar Diergaarde Leiderop. De eerste stop die we maken is bij de ijsberen. Ze hadden net eten gekregen, dus daar waren ze lekker van aan het smullen. Maar niet alleen de ijsberen waren aan het genieten van het vlees. Een paar meter verderop kwamen we de Darwin nanoes tegen. Het doet mij een beetje denken aan een struisvogel, alleen heeft het dus een andere naam. Ze worden slechts 1 meter groot en leven in het zuiden van Zuid-Amerika. Aan de overkant zag ik een vogel perfect poseren. Deze Aziatische leeuwin was net even actief, wat dan ook meteen de activiteit van de dag was. Een van mijn favorieten in het park is een manoel. In het verleden heb ik er al leuke foto's van kunnen nemen, dus ik hoopte ze vandaag ook eens kunnen spotten. Na heel wat zoekwerk zagen we ze helemaal bovenaan in een hoekje, waarbij er eentje een prooi had. Zo zie je maar, af en toe even goed zoeken en geduld hebben. Een tijd geleden zijn er kleine rode panda's geboren, dus hier wouden we even naar zoeken. De kleintjes hebben we niet gezien, maar een van de ouders wel. Op dit moment was het niet gelukt om een goede foto te nemen, maar later op de dag keer ik nog eens terug. De ringstaartmakers waren vandaag niet heel actief, maar we hebben er toch enkele kunnen zien. In dit verblijf zijn ze iets moeilijker te fotograferen. Ik zelf fotografeer liever van op ooghoogte. Deze Noord-Afrikaanse struisvogel liet zich goed zien. Op het eerste zicht zie je misschien niets, maar toch zijn er hier dwergmangoesten verstopt. Wat verder kwamen we aan bij de Sumatraanse tijger. Deze konden we echt super goed zien dankzij een verzorger die hier rondliep. De verzorger probeerde het dier naar binnen te lokken om een stuk vlees te geven. Het was echt uniek om het dier van zo dichtbij te zien, aangezien ik ze nog nooit van deze afstand gezien heb. Hierna liepen we door het verblijf van de moeraswallabies richting de geladas. De kleine geladas waren echt mega actief, ondanks dat het licht aan het regenen was. Dit leverde dan ook een leuke foto op. Buiten de vrouwtjes was het mannetje ook goed zichtbaar. Echt een prachtig dier met heel zijn kapsel. De amoerpanter zat bovenaan goed verstopt. Ik wil al heel lang een foto van het dier maken, maar door het glas en zijn positie is me dit tot nu toe nog nooit gelukt. Wat verder zagen we de vissende katten binnen liggen. Het was niet het ideale scenario om er een foto van te nemen, maar hoe schattig ligt dit beestje hier toch. Deze Indische neushoorn was aan het genieten van het water. Het lijkt wel alsof die bellen aan het blazen is. Bij de Aziatische olifant was er heel wat activiteit, maar er viel ook wat te horen. Hoe leuk is dit geluid wel niet? Net zoals de neushoorn die we net zagen, was ook dit dwergnijlpaard van het water aan het genieten. Later op de dag kwamen we terug bij de ijsberen. Veel activiteit was er niet, maar stay tuned, want later op de dag volgt er nog wat leuks. De activiteit bij de Californische zeeleeuw kon je van een grote afstand al horen. Ik denk dat je deze dieren wel de hele dag kan horen. Binnen bij het aquarium valt er ook heel wat te zien, van kleine en middelgrote aquaria tot een heel groot gangpad. Doorheen de dag hadden we de poolvossen nog niet gezien, dus hier wou ik ook nog graag langs. Met een beetje geduld kwamen ze tevoorschijn en kon ik enkele foto's maken. Vanuit hier gingen we helemaal terug naar de andere kant van het park, want ik wou toch nog een poging wagen om de kleine ronde panda's te zien. Het is niet gelukt, maar met heel veel geduld kon ik wel een van de ouders fotograferen. Terug richting de uitgang gingen we ook nog even langs de prairiehonden. Hier valt altijd wel veel te zien. Dieren die uit een holletje komen, dieren die eten, dieren die op de uitkijk staan. Veel mogelijkheden om te fotograferen dus. Nu komen we aan een plaats waar de meeste activiteit van de dag te zien is, namelijk bij de ijsberen. Ze waren enorm speels in het water en dat was best leuk om te zien. Zo komt deze dag tot een einde, hopelijk tot de volgende keer. Bye bye!